Welkom in Marta's atelier op een winderige dag. Ik weet niet of jullie het horen, maar het waait hier enorm op mijn zolderkamertje. Oké. Ik ben hier begonnen met een tweede figuur. Dus een eerste figuur dat ik schilderde vond ik heel interessant en leuk om te doen. Daarmee dit tweede schilderijtje. Ik heb dit natuurlijk eerst getekend, daarna een eerste laag aangebracht in acryl. En ondertussen heb ik de lucht en het water reeds een eerste olieverflaag gegeven. En nu zal ik dit doen voor de figuur en de pier. Oké. Ik heb nu ultramarijn en gebrande omber gemengd. Want ik wil dit hier heel donker. Op de foto zie ik deze voet niet, dus we gaan dit hier heel donker houden. En ondertussen waait het hier enorm. Ik kan me bijna voorstellen om op de pier te staan aan zee. Dus het helpt misschien om in de mood te komen om dit tafereel hier te gaan schilderen. Aangezien het mijn eerste olieverflaag is, gebruik ik water als medium. Dus ik heb nu de grond van de pier verdonkerd, de twee schoenen geschilderd en de broek verdonkerd. Nu zal ik hier de trui ook wat gaan verdonkeren, om een klein beetje meer harmonie te krijgen tussen de twee, want op de foto is de broek en de trui ongeveer dezelfde kleur. Ik heb nu de trui en de pier geschilderd. De kleuren van de pier, daar ben ik nog niet volledig blij mee. Maar ik kan dat eventueel, als het droog is, via glacis nog gaan veranderen. Het gezicht schilder ik later wanneer het droog is, want dat zal wel een volledige opgave zijn. Op de foto is het zo wazig, zodanig dat ik mijn tonale waarden in het gezicht heel dicht en bij elkaar zal moeten houden. Oké, dit was een moeilijke. Dus hier het gezicht, want ik zal de foto eens tonen. Dus het is echt wel heel wazig. Dus de tonale waarden zitten heel dicht bij elkaar. Maar als ik het te wazig maak,
dan geeft het een heel rare indruk. Dus heb ik de ogen een ietsje meer contrast moeten geven dan in de foto. Dus ik heb mijn verbeelding moeten aanspreken en mijn kennis rondom de plaatsing van de ogen. Dus dat was wel een beetje lastig. Dus als je tekent van foto, probeer altijd een goede en een klare en duidelijke foto te nemen. Nu, dit is een foto die ik lang geleden nam van mijn vader. En ik denk dat het op de pier is in Nieuwpoort. Ik vond het altijd een heel mooie foto, een mooie pose. Maar, zoals je ziet, er zit ook wel perspectief in. En ik denk dat het komt door de foto. Dus moest ik daar nu opnieuw kunnen zitten en hij poseert voor mij, dan zou ik waarschijnlijk de figuur op een andere manier zien dan door de lens. Maar het is wat we hebben, dus we roeien met de riemen natuurlijk die we hebben. Ik heb ook nog de lucht bijgewerkt en het water. Nu moet het alleen allemaal nog drogen en dan moet ik hier ergens nog een soort mast bijschilderen. Maar dat is dan niet zo moeilijk meer. En dan ga ik nog zien voor de rest als ik daar nog iets aan wil veranderen. In ieder geval, ik hoop dat jullie het interessant vonden. Probeer het zeker ook eens, maar zoals ik eerder zei, neem dan echt wel een foto die heel wat duidelijker is dan wat ik hier had. Dank voor het kijken in ieder geval en hopelijk tot in een volgende video. Dag!